Goedemorgen, mijn kleintjes. Doe maar. Ontbijt. Helena? Helena, waar blijft mijn ei? Het spijt me. Duurt het allemaal weer lang? Je vader kwijnde weg onder mijn handen. En jij kost maar handenvol geld. Wat sta je er nou duimen te draaien? Heb je niks te doen? Domme geit. Ja, lekker. Ah, weg, weg, weg. Je kan er toch niks van. Woesh. Uit mijn beeld. U ziet er geweldig uit, moeder. Ach, ik ben je moeder niet. Ik ben veel te jong om je moeder te zijn. Lachte jij nou? Hoe durf je? Schijt de dons van de veren. Al die zakken hier. En als ik terug ben, is alles klaar. Ja, stiefmoeder. Nou, je mond. Anders slaap je voortaan buiten. Zo, mijn schatje. Gaan we lekker naar de markt zien. Dank je. Heerlijke appels. Kom, groeven lekkere appels. In deze zit een worm. Oh, u kunt niet zomaar pakken wat u wilt zonder te betalen. Maak plaats voor prins Simon. Opzij, de prins gaat op jacht in het berenwoud. Opzij voor prins Simon. Lilo, kom terug. Wat doe je daar? Prins Simon heeft nog geen vrouw. Blinde vink. Oh nee, waarom helpt niemand me toch? Is er niemand op de hele wereld die zich over mij wil ontfermen? Ben ik. Hoe kan ik je dienen? Wie ben jij? Ik ben Cleo, de vee. Je hebt me opgeroepen. Nee. Jawel. Is er niemand op de hele wereld die zich over mij wil ontfermen? Dus, daar ben ik. Wat wil je? Juwelen, koetsen, het eeuwige leven. De doorsneezaken schud ik meestal zo uit mijn mouw. Ik heb 12 zakken met gescheiden dons nodig. Dons? Zonder veren. Goed dan. Verlangen, droomwens, hartekreet. Verlos de dons van het verenkleed. Dat is echt geweldig. Mag ik u hartelijk danken? Zeg maar Cleo hoor. Ik ben immers nog maar 150 jaar. Dat is echt heel jong voor een vee. Oeh.
wordt geroepen. Er wacht mijn wens. Wat is hier gebeurd? Kijk, ik ben helemaal klaar. Deze winter zult u het niet koud hebben. Aha. Dit karweitje was dus niet zwaar genoeg. Naai een jurk voor me, die prinses waardig is. Morgen vroeg klaar. Oh nee. Cleo, ontferm je. Is er niemand op de hele wereld die zich over mij wil ontfermen? Ik dacht, je komt niet. Je hebt me toch opgeroepen? Ik dacht dat ik misschien nog een wens mocht doen. Als je me oproept, kom ik. Maar ik kom nooit meteen. Zeg het maar. Ik heb een jurk nodig. Eén die een prinses waardig is. Ja, dat is zoveel beter dan een paar zakken met veren. Verlangen, droomwens, hartekreet. Hier gaat iedere prinses van harte ingekleed. Hij is prachtig. Mijn stiefmoeder zal in de wolken zijn. Wacht even. Is dit dan voor je stiefmoeder? Helene! Waar is mijn ei en mijn jurk? Hier. Dat is echt een waardeloos décolleté. Hoe moet ik hiermee de prins Dat heb jij met opzet gedaan, hè, domme geit? Nee, alstublieft. Ik doe alles. Ik zal het veranderen. Je doet alles? Je kan alles, hè? Denk je dat je beter bent dan anderen? Wat wilt... Stil! Ik wil een kasteel. Een kasteel? Ja, een kasteel. In het berenwoud. Met torens en alles. De prins is nu op jacht. Wanneer hij langs mijn kasteel komt, dan... Nou, vooruit! Bouw er een! Je kan toch alles? Anders krijg je hier mee te maken. Dikke Alex die dacht dat hij me al te pakken had. Hij reed in galop op me af en wat denk je? Ik grijp hem met mijn linkerhand en ik trek hem zo... Ik was er niet bij, maar ik heb met Maria gesproken en die... Zwijgen jullie! Jullie verjagen alle dieren in omtrek met dat geklets. We zijn op pad gegaan om een hert te schieten. Hebben jullie geen eergevoel? Weet je wat? Ik rij alleen verder. Uwe hoogheid, wij zijn toch uw lijfwachter? Ja, en gek genoeg ben ik de enige die schieten kan. Wacht hier. Tegen de middag ben ik weer terug. Hier is het mooi. Maar een heel kasteel, Cleo. Lukt je dat? De vraag is of ik het wel wil. Voor je stiefmoeder. Je begrijpt het niet. Ze is echt op me gesteld. Ze kan het alleen niet zo goed tonen. Dat klopt. Toe, Cleo. Help me. Nog één keer. Verlangen, dromen en zo meer. Zet hier een mooi kasteel met torens neer. Oh, Cleo. Dit kasteel is echt een prins waardig. Dan is hij vast ook goed genoeg voor Gertrud. Wat heb je gedaan? Dat is een verrassing. Ho, ho. Een kasteel? Een echt kasteel? Hoe heb je dat in hemelsnaam geflikt? Wat vindt u ervan? Vindt u het mooi? Het is iets wat...
Bescheiden, maar het kan ermee door. Goed. Nu even kijken in de kelder. Heel goed. Ga daarin en haal een appel. Nou, toe dan. Stel je niet zo aan, dommigheid. Toe, ik heb toch alles gedaan wat u wilde? U heeft nu toch uw kasteel? Wat ben jij voor een vreemd kind dat een kasteel kan bouwen in één dag? Vooruit! Vooruit, jij! Stiefmoeder! Oh nee. Oh nee, oh nee. Is er niemand op de hele wereld die zich over mij wil ontfermen? Wat is er dit keer? Dit heb jij met opzet gedaan. Hier zal je voor boeten. Goed hoor. Maar je kunt haar daar toch niet zomaar opsluiten? Waarvoor heb je me dan opgeroepen? Wat moet ik nu toch doen? Wat dacht je ervan om eens iets te wensen wat voor jezelf is? Alleen voor mij? Goeiedag. Kan ik de heer des huizes spreken? En wie bent u dan? Ik ben... lang onderweg en ik zou hier graag even willen rusten. En hoe weet ik dat u ons niet wil beroven? Hoe kun je zo onbeleefd zijn? Kijk nou hoe die eruit ziet. Zo loop je er toch niet bij. Misschien is hem iets overkomen. Ik was op jacht en toen ben ik verdwaald. Ik moet te ver zijn doorgereden. Dit kasteel heb ik nooit eerder gezien. Ja, dat heeft... Ja, dan bent u ver doorgereden. Te ver. Ik wil u niet tot last zijn, maar heeft u water? Voor mijn paard. Dat kan toch geen probleem zijn? Wat als het een dief is of misschien nog erger? Zo ziet hij er niet uit. Oh, maar mensenkennis is natuurlijk jouw sterkste punt. Komt u verder, mijn heer. Dank u wel. Dat is erg aardig. Opgepast, vriend. Ik hou je goed in de gaten. Niet nu! Je had dorst, hè? Ja. Ik dank u nogmaals voor uw gastvrijheid. Bijzonder. Mijn paard laat zich normaal alleen door mij aanraken. Waar is uw gouvernante gebleven? Oh, die is... Heeft u honger? Tja, nu u het me zo vraagt... Ja. Wacht hier, ik zal binnen even... Is er iets? Mijn stiefmoeder is... Appels halen. Meneer, ik weet niet eens waar bij ons de keuken is. Ik zou ook niet weten waar in mijn kasteel de keuken is. Maar we gaan hem vast vinden. Meneer, we zijn nog maar net hierheen verhuisd. Nee! Die kamer is helemaal leeg. Wacht, niet naar beneden. De meeste keukens zijn beneden. De onze niet, heel zeker. Mijn heer, ik moet u iets vertellen. Dit lijkt me meer dan voldoende. Wat wilde je zeggen? Ach. Dank je, Cleo. We kunnen het beste buiten opeten. Geen zorgen.
Ze zal ons snel bevrijden. Die gaat last van haar geweten krijgen. En dan zal ze boeten. Ze zal boeten. Of niet, hoor. Ik ken deze plek helemaal niet. Uw kasteel is indrukwekkend. Ik vind het er niet prettig. Niet bang zijn. Ik zal u tegen alles en iedereen, zelfs tegen geesten, verdedigen. Excuus, het spijt me vreselijk. Het is al goed. Ik voel me heel erg veilig. Dit gebeurt me nooit. Alleen maar wanneer ik van slag ben. Waarom bent u van slag? Nou ja, omdat ik hier zit met u en een goede indruk wil maken. Maar dat doet u al. U ook. Excuus, ik breek uw porselein en ik heb me nog niet eens voorgesteld. Prins Simon, tot uw dienst. Een prins? Nou, de prins. Van het hele land. Of van het buurland, omdat ik niet weet waar ik nu ben. Vergeef me, hoogheid. Nee, toe. Ik zou het een eer vinden als u me gewoon Simon noemt. Ik ben Helene. Nou, laten we dan vandaag gewoon Helene en Simon zijn. Goed? In een ver land zat zij gevangen, een meisje mooi en fijn. Ogen zo blauw en blond van haar, treurt dag en nacht en weent alsmaar. Wil vrij als een vogel zijn, wil vrij als een vogel zijn. Het was een geweldige dag. Eerlijk gezegd de mooiste die ik me kan herinneren. Geldt ook voor mij. Heb je nog een wens die je kan vervullen? Kijk, hij doet precies wat ik wil. Een prins wil al je wensen vervullen en het enige wat je bedenkt is een ritje op zijn paard. Wil je even? Het wordt zo donker. Het was een lange rit. Ze maken zich vast zorgen aan het hof. Ik wil je niet ophouden. Helene? Mag ik je nog eens bezoeken? En je dan vragen om met mij terug te keren als... als mijn bruid? Het valt me zwaar je te verlaten. Ik wil elke dag bij je zijn, zoals vandaag. Misschien ervaar jij het niet zo. Nee. Ik bedoel, ja. Ja? Ja. Mijn bruid. Wacht hier op me. Morgenmiddag ben ik weer terug. Ik zal op je wachten. Hier, bij de linde. Geef me iets als bewijs dat ik niet droom. Niemand zal je daar kussen. Totdat je weer bij me bent. Ik zweer het. Op alles wat me heilig is. Mijn prins. Hoe kan een prins de weg kwijtraken in ons eigen berenwoud? De prins wilde per se alleen verder rijden. Hij zei dat hij 's middags terug zou komen. Hij heeft niks te willen. Hij is een prins. Jullie hadden hem niet uit het oog mogen verliezen. We hebben overal gezocht. Hoewel hij ons had bevolen te blijven waar we waren. In de kerker met die twee. Jawel, uw hoogheid.
Vooruit. Meekomen. Hoogheid. Simon. Moeder. Laat ze vrij. Het is niet hun schuld. Waar ben je geweest? Is er iets met je gebeurd, jongen? Ja, ik ben verliefd geworden. Oh. Moeder, ik heb mijn bruid gevonden. Moment. Je hebt inmiddels al een bruid. Ja, wat kijk je nou? Ik heb koning Justus mijn woord gegeven toen zijn dochter Josephine werd geboren. Dat hebben jullie me nooit verteld. Je was nog niet zover. Ons koninkrijk heeft een sterke bondgenoot nodig. We willen toch in vrede leven, nietwaar? Ja, natuurlijk, maar dat moet toch ook op een andere manier kunnen? Niets is zo goed voor de onderlinge banden als een echt verbintenis. Je bent altijd erg gesteld geweest op Josephine. Als kind waren jullie onafscheidelijk. Ik heb haar echt al jaren niet gezien. Ik weet niet eens hoe ze eruit ziet. Hij heeft gelijk. We nodigen eruit. Vader, met alle respect, ik heb Helene mijn hart geschonken en ik hou me aan mijn woord. En dat doe ik ook. Rij naar het hof van koning Justus. Het is tijd om het huwelijk te bespreken. Vader, alstublieft, ik smeek u. Geen woord meer. Ga naar je vertrekken en blijf daar tot je deze Helene bent vergeten. Simon. Zwijg hierover. Ik moet naar Helene. Maar prinses Josephine komt. Voor ze er is, heb ik de ware bruid al lang opgehaald. Ja, ja! Als ze nu niet snel komt, zal ik je nek moeten omdraaien. Je wilt toch niet dat het vrouwtje verhongert, hm? Rex, hier! Ah, stom beest. Dat werd tijd. Nou, kom, help me even. Nee. Ik ga je verlaten. Oh ja? Waar wil je heen dan? Naar iemand die me werkelijk lief heeft. En wie mag dat dan zijn? Een of andere domme boerenpummel? Nee. De prins? Is hij werkelijk gekomen? Is hij boven? Wacht hij op je? Nee? Oh, is hij weg? Domme geit, hij heeft zich gewoon met je vermaakt. Wat moet zo'n prins ook met jou? Je bent niks, je kan niks en niemand heeft ooit om jou gegeven. Mijn vader heeft om me gegeven. Je vader was een domkop. Blijf! Kom terug! Helene! Helene! Oh! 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 Wat krijgen we? Simon!
Halt, waar gaat dat heen? Ik wil prins Simon graag spreken. Is hij er? Gaat het goed met hem? Oh ja. Het gaat heel goed met zijn hoogheid. En wie bent u, jonge dame? Ik ben Helene, zijn bruid. De bruid van prins Simon heet prinses Josephine. Prinses Josephine? In het voorjaar is het huwelijksfeest. Jullie liegen. Dat kan niet waar zijn. Hé, hey, let op je woorden en maak dat je wegkomt. Of moeten we je soms wegjagen? Je bent niks. Je kunt niks. En niemand heeft ooit om je gegeven. Dame. Mijn prins. U bent teruggekomen. Heeft het over me gehad? Oh. Excuus, u moet haar stiefmoeder zijn. Ik kom hier zomaar binnenstormen, maar ik zoek Helene. Helene? Als arme kind. Oh, help me. Wat is er? Wat is er gebeurd? Een overval. Bandieten, moordenaars. Arme Helene. Ze is dood. Wat? Dat kan toch niet? Wanneer dan? Gisteren. Deze nacht. Deze nacht is het gebeurd. Ik heb gezien hoe ze haar gedood hebben. Met deze ogen heb ik... Dat bestaat niet. Dat geloof ik niet. Ze is niet dood. Ze kan niet dood zijn. Waar is ze? Zeg het me. Ik moet haar zien. Ze hebben haar meegenomen. Ze hebben haar gewoon meegenomen, de ellendelingen. We zijn haar voor altijd kwijt. Voor altijd. Domme geit. Is er niemand op de hele wereld die zich over mij wil ontfermen? Cleo? Ben je ook alleen? Hallo? Hallo? Wilhelmine, daar ben je. En ik zie dat je een vriendin hebt meegebracht. Ja. Kom erin. Uwe hoogheid. Oh, Simon. Oh, godzijdank. Wat is er? Heb je verteld van Josephine? Was ze erg teleurgesteld? Ze is dood. Een beroving. Oh nee. Laat me.
Ik vind het fijn om weer eens met gezelschap te eten. Ik heb helemaal geen honger. Ah, nee, toe. Je zou me een enorm plezier doen. Alsjeblieft. Wat deed je daar alleen in het woud? Als het donker wordt, is het daar behoorlijk gevaarlijk. Je had er lang thuis moeten zijn. Ik heb geen thuis meer. Ah. Ik slaap 's nachts buiten bij de schapen. Vanwege de wolven. Je kunt in dat oude bed daar in de hoek slapen. Dank u, dat kan ik niet aannemen. Ik begrijp het. Ja. Dat is jammer. Dan zal ik Wilhelmina moeten slachten. Het lukt me gewoon niet meer om voor alles te zorgen. Maar dat kan ik toch doen? Nee, dank je, dat kan ik niet aannemen. Tenzij je blijft logeren en te eten krijgt. Wat denk je ervan? Ben ik weer? Cleo, wat doe je hier? Je hebt me opgeroepen. Ja, vanmorgen vroeg. Ik kom hier om je wensen te vervullen en jij maakt me verwijten. Maar wat doe je eigenlijk hier? Het komt allemaal door prins Simon. Een prins? Die met dat paard zeker? Ja. Hij zei dat hij met me wilde trouwen en toen... Toen was hij weg en nu gaat hij trouwen met een prinses. Hij is een prins. Wat verwacht je dan? Kijk niet zo treurig. Je hebt toch een vee? Tover ik toch gewoon een nieuwe voor je? Een betere. Hoe moet je nieuwe prins eruit zien? Het gaat er helemaal niet om dat het een prins is. Ik ben 150 jaar oud, Helene. Mij hoef je niks wijs te maken. Nee, hij is... Hij was mijn prins. Hij was Simon. En die kun je niet toveren. Als jij het zegt. Van mij hoeft het allemaal niet, hoor. Nu zijn we met z'n tweeën. Lammetje, kniel neer en vergeet je gelofte niet. Zoals prins Simon die arme Helene vergat. Toen zij onder de groene linde zat. Daar zijn ze, kijk! Welkom! Simon, toe, je kunt er in elk geval begroeten. Oh. Katharina, mijn beste. Albert, welk een vreugde. Justus, mijn vriend. Larissa, mijn beste. Wat fijn dat jullie er zijn. Hartelijk welkom, mijn kind. Ik dank u voor de uitnodiging. Prins Simon. Ik was bang dat ik je niet meer zou herkennen. Je bent echt groot geworden. Josephine. Albert, heb jij nog wat van die heerlijke bourgogne staan? Na zo'n lange reis gaat een goed glas er wel in. Ja, maar natuurlijk. Otto, haal een vaatje uit de kelder. Waar was je nu toch weer?
Helene, het spijt me. Je moet vandaag alleen ontbijten. Ik ga naar de markt schapenkaas verkopen. Niet dat het iets oplevert. De vrouwen lopen me voorbij alsof ik onzichtbaar ben. Vrouwen willen nou eenmaal dat het er mooi uitziet. Ja, ik mag dan wel oud zijn, maar zo lelijk ben ik nou ook weer niet. Nee, u niet. Ik bedoelde uw kaas. Ah, die. Maar schapenkaas ziet er nou eenmaal niet mooi uit. Dit is echt heel veel beter. Daar kan ik mee aankomen. Veel geluk. Dat heb ik. Met jou. Je wilt niet trouwen. Wil jij? Het is voor de relatie tussen onze landen. Het gaat er niet om wat wij willen. Ik weet het. En je hebt gelijk. Maar ik ben smoorverliefd. En ik moet constant aan het denken. Dat hebben je ouders me niet verteld. Ze staat ons huwelijk ook niet meer in de weg. Ze is dood. Dat spijt me. Het zou mijn vader moeten spijten. Hij had jullie niet moeten uitnodigen. Doet gewoon zijn plicht. Hij werd ook uitgehuwelijkd. Hij is gelukkig. Dat kan ook niet anders. Hij is met mijn moeder getrouwd. En jij trouwt met mij. Ik ben niet de vijand, Simon. Helene! Je gelooft nooit wat er gebeurd is. Ik heb vandaag alle kazen verkocht. Ik heb hier een feestmaal, Helene. Met wijn en ham. Uw kazen zijn toch ook heel goed? Maar dankzij jou weten de mensen dat nu ook. Ik hoef de hele week niets te slachten. Zoveel hebben we vandaag verdiend. Ik doe dat niet graag, weet je. Ik hou van mijn dieren. Waarom verkoopt u de wol dan niet? Goed gesponnen is dat meer waard dan het vlees. Spinnen vraagt om handigheid. Toen mijn vrouw nog leefde, deed zij dat altijd. Maar ik met mijn oude handen. Ik kan het proberen. Maar of dit hier, dit hier nog te redden is, daar is een wonder voor nodig. Klaar moeten hebben. Neem liever even rust en kijk wat ik heb. Ik heb onze wol vandaag tegen stof geruild. Precies zoals je zei. Prachtig. Ik ga proberen hier jurken van te naaien. Uw armoe is voorbij, vadertje. Ah, je zorgt zo goed voor me. Deze is heel erg mooi. Precies de goede stof voor een trouwjurk. Ik maak het alleen maar smerig. Ach, Helene. Het is goed. Ik kan de hele winter eraan gaan werken. Helene, je moet niet alleen maar aan werk denken. Je moet ook af en toe plezier maken. Ik heb plezier in mijn werk. Thank you.
kar is volgeladen. Fijn. Aan de slag, zou ik zeggen. Vadertje? Ja, wat is er? Wilt u nog niet gaan? Nee, jij gaat dit keer. Ik ga dit keer. Naar de markt. Wat dacht je dan? Naar de markt ga je. Het wordt tijd om op eigen benen te staan. Ja, maar ik heb nog nooit iets verkocht. Nou en? Je hebt de jurken gemaakt. Je hebt er de hele winter aan gewerkt. Pluk er dan ook de vruchten van, Helene. Huh? Jij bent nieuw hier? Ja. Wat heb je? Ik heb deze jurken gemaakt. Goed zo. Je kunt... hier gaan staan. Oh, dat is mooi. Ik zag hem het eerst. Ik geef u één goudstuk meer. Wat denkt u van deze? Die staat er volgens mij prachtig. Heeft u er nog zo eentje? Opzij voor prins Simon. Wat is er? Ik heb een geest gezien. Uw huwelijk zal de geesten wel verdrijven. Gezegd, we zijn rijk. Ik wil niet meer naar de markt. Het is beter als ik thuis blijf naaien. Ach, meisje, je kunt je toch niet blijven verstoppen? Je wilt toch zeker wel een leuke jongen leren kennen? Nee. Er was ooit iemand, maar die is me vergeten. Ach, meisje, er komt wel weer een ander. Je bent nog zo jong. Maar ik kan hem niet vergeten. Nou, dan blijf je toch gewoon hier, zoals je wilt. Verstop je maar voor de wereld. Vadertje? Ik ben bang dat je toch naar de markt zal moeten gaan. Ik haal een vacht voor uw rug. Ah, ze zijn prachtig. Fijn dat u hier staat. Dank u. De volgende keer neem ik de groene mee. Graag. Dank u, dank u. En deze rozen zijn voor de koningin. Ja. Maak plaats, alsjeblieft, maak plaats voor prinses Josephine. Kijk die jurk daar. Gaat ze nog meer kopen? Blij dat ik geen prins ben. Nou, ik zou er graag een zijn. Wat is dit voor een stof? Is dit jouw kraam? Dat is zijde, uw hoogheid. Heb je die zelf genaaid? Je bent een kunstenares? Ik wil deze graag hebben. En deze voor mijn bruidsmeisjes. Brengen naar het kasteel. En de jurk ook. Hier. Ja, maar ik kan niet mee naar het kasteel. De jurken zijn bestemd voor het huwelijk van de prins. Dat is een eer. Otto, help eens mee. Ja. Maar ik wil werkelijk niet mee met u naar het kasteel. Het was geen uitnodiging, maar een bevel. Kijk, daar hebben we de bruid. Ja, daar is ze weer. Ja. Het lijkt wel voor mij gemaakt. Waar heb je geleerd te naaien? Ik heb het mezelf aangeleerd. Was dat niet vreselijk moeilijk? Ik moet er mijn levensonderhoud voorzien. Maar daarnaast vind ik het heel fijn om zoiets moois te kunnen maken. Dat geloof ik. Ach, ik ben heetje echt. U? Mij? Ja. Ik zou ook zo graag iets zinvols doen. Iets bewerkstelligen. Ik had zulke grote plannen voor ons land. Maar u bent nu eenmaal prinses. Precies. En prinsessen doen wat er van ze wordt verlangd. Trouwen bijvoorbeeld. Niet goed? Jawel, jawel. Maar, excuse, ik... Waar wil je met die jurk heen? Josephine? Prins Simon!
Het brengt ongeluk als de bruidegom de bruidsjurk ziet. Waarom draag je hem dan? Ik heb een passessie met mijn naaister. Hooguit? Kennen wij elkaar? Doe eruit! Wacht! De jurken! Mijn bruidsmeisjes moeten ze nog aanpassen! Je komt toch nog terug? Ik reken op je! Lammetje, kniel neer en vergeet je gelofte niet. Zoals prins Simon die arme Helene vergat toen zij onder de groene linden zat. Meisje, wat is er nou toch gebeurd? Prinses Josephine heeft er net al mijn jurken gekocht. En ik moet morgen haar bruidsmeisjes helpen passen. En daarom huil je? Nee! Ze trouwt met de prins en hij is degene die ik... Ze is zo aardig voor me. Maar... ik kan daar niet nog eens heen. Denk aan datgene wat je zo even tegen je lam hebt gezegd. Vergeet je gelofte niet. Maar hij heeft de zijne toch als eerste vergeten? Waarom bent u zo hard voor me? Je zegt altijd vadertje tegen me. En het is de vader zijn taak zijn kind groot te brengen, Helene. Niet het naar de mond te praten. Ik ben trots op je. Voorzichtig. Het spijt me echt. De stof is zo fijn. Die kan ik niet naaien. Toe, probeer het. Ze moeten er net zo mooi uitzien als ik. Dat zullen ze. Beloofd. Je bent terug. Godzijdank, zonder jou zijn we verloren. Jullie zullen er allemaal geweldig uitzien. Deze blauwe jurk staat voor de maan. Heb je misschien iets van zilver? Mm-hmm. En jouw jurk straalt als de zon. Daar moet je gouden sieraden bij dragen. Mm-hmm. Wacht. Er mist nog iets. Iets wat heel belangrijk is. De sterren. Dankzij jouw jurken verheug ik me echt zo op de trouwerij. Ik wil dat jij mijn derde bruidsmeisje bent. Alsjeblieft. 3 is een magisch getal. Het brengt geluk. En dat kan ik goed gebruiken. Ze leeft. Wie is dat? Wat gebeurt hier? Wat is dit? Wie is deze persoon? Wacht eens, gooi je eruit. Oh, goed. Ik ga al. Neem me niet kwalijk. Nee, wacht, Helene. Is dat het meisje over wie je vertelde? Oh. Wat gaat hij doen? Waar gaat hij heen? Oh, koningin! Helene, wacht! Helene! Je bent het. Ik wist het, ik ben dus niet gek. Ik heb je op die markt gezien en toen die dag... in Josephine de kamer, dat was jij. Ja, en wat dan nog? Dit is je trouwerij en je bruid wacht op je. Ze is niet meer mijn bruid. Ben je haar ook zo snel vergeten? Ik ben jou nooit vergeten. U bent een leugenaar, hoogheid. En een lafaard. Prinses Josephine heeft iets beters verdiend. En ik ook. Hele... Simon! Terug naar het altaar. Ik beveel het je. Wat is er in je gevaren? Wil je het hele land in het ongeluk storten? Vader, ik beloof je...
Ik zal alles doen wat u verlangt, maar deze trouwerij, dat kan ik niet. Als je nu vertrekt, ben je niet langer mijn zoon. En zal je nooit meer koning worden. Ja, op naar het kasteel van Helene. Zo snel als je kunt. Je hebt me opgeroepen? Nee. Echt niet. Dat is me in 150 jaar nog nooit gebeurd. Misschien onbewust? Cleo, hij zei dat hij me niet is vergeten. Maar waarom heeft hij me dan in de steek gelaten? Wat moet ik nou doen? Ik hou nog steeds van hem, maar ik kan prinses Josephine haar man toch niet afpakken? Dat zeert je. Prins Simon dacht dat je dood was. En hij was ontroostbaar. Waarom vertelt u me dat? Hij is mijn vriend. En hij houdt van je. Ga hem achterna. Hé, hey, koetsier! Dank u. Jullie allebei bedankt. En wat gaat u nu doen? In elk geval niet trouwen. Ik moet een verdrag opstellen, zodat onze landen bondgenoten blijven. Als u daarbij hulp kan gebruiken, dan heb ik hier een flinke veer. Ja. Helene! Helene, als je hier bent, zeg iets alsjeblieft. U? Is Helene hier? Wat is er toen werkelijk gebeurd? Zeg me de waarheid. Zeg het me! Ik vrees dat ik me heb vergist, mijn prins. Ze is nog in leven. En die bandieten? U heeft gezegd dat u met eigen ogen zag hoe ze is gestorven. Oh, heb ik dat gezegd? Ja. Of ze nou dood is of levend, je zult haar nooit krijgen. Wat wilt u? Blijf waar u bent. Wind je niet op, kleine prins. Je zult altijd bij mij blijven. Hier. In mijn kasteel. Genoeg! Domme geit. Hoogheid. Simon. Helene, ik moet je wat zeggen. Ik ben geen prins meer. Toen ik er vandoor ging, ben ik mijn titel verloren. Mijn kasteel. Ik heb geen kasteel nodig. Mij heb je zeker ook niet meer nodig? Nee. Maar ik wil je. Ik wil. Dit is indrukwekkend. Ja, maar je kan met een prinses toch geen staatszaken regelen? Ach, waarom niet? Mijn beste Albert, Josephine is een natuurtalent. Ikzelf had dit echt niet beter kunnen doen. Het huwelijk had ook niets anders geweest dan een staatskwestie. Hoogheid! Excuus, maar prins Simon is terug. Met Helene. Excuus, vader.
Ik wil jullie mijn ware bruid voorstellen. Dat gaat zomaar niet. Zo even stond hij nog met prinses Josephine voor het altaar. Omdat ik dacht dat Helene dood was. Zij is de vrouw die ik lief heb. En ze is mijn vriendin. Josephine? Je bent dus niet kwaad op haar? Op allebei? Nee. Nou, als dit jullie vriendschap niet in de weg staat, dan zal ook de vrede niet in gevaar komen. Betekent dat ik dus weer uw zoon ben? Mijn zoon, dit schreeuwt letterlijk om een vat Bourgogne. Welkom in onze familie. Ik verklaar u hierbij tot man en vrouw. Als ze niet gestorven zijn, dan leven ze nu nog.